wordt maar een koude dag, maar uit de wind en in de zinnen weer het nog wel uit te houden. En we hier van de morgen een aantal buien en buikjes, maar hagel, maar weer te sneeuw. En dan weet je dat de boppeloft koud is. En hoe er koud water sprutsen, vannacht wordt het koud. Plus 1 of 0 graden op de eiloon, min 1, min 2 graden op het Vasteloon. En dat betekent op een soort plekken toch wel groenfrost, ontzwieren groenfrost. Misschien wel min 4, min 6 graden onder de groen. Dus plantjes die dat net herkennen, even afschermen. Het zou zelfs zijn wel kunnen dat het nog wel wat kouder wordt, mits het lang opklaart. En dan, de wind, die komt uit zuidwest tot noordwest en die is zwak, ontmatig, krijgt 1 of 2, nou misschien een lichte trein, maar het stelt net volle voor. Dan morgen. En dan met zinnen, met bewolking, let er misschien wel wat lichte, een hele lichte rein. Dat zou dan in de rim van de middag wezen moeten. Ja, we kunnen er nog wel even op uit op deze peesjesnijn. En de temperaturen om er bij de 9 graden heen. Is nog altijd een koel voor de tijd van het jaar. En de wind west-zuidwest en die is zwak of matig. Kan in het watergebied letter vrij krachtig worden. Staan gewoon meer uit het zuidwesten mooi. En dan zoeken we naar Peeskemanje. Ja, dat begint morgen, maand en nacht al. Maar Rijn, Peeskemanje, betiden Rijn, wel een hege temperatuur. 10 of 12 graden, beter zijn een hegere temperatuur. En de wind, die zal matig en krachtig wezen, komt meestal iets uit zuid-zuidwest waai. Zoeken we dan naar Tieze, Waasje en Toosje, ik had het vooruit zocht, dan hebben we betiden Rijn en lichte Rijn, meest bewolkt waar. Maar de temperaturen wel wat heger, die komen uit om bij de 12, 13, misschien op plakken van 14 graden. En dan neem ik het gewoon gruisem waar. We maken Peeskemanje maar weer even in het waarsjen.